Dit jaar binnen 400 vrijwilligers van het Friesboom van Vogelwachten ophouden als naaizwargen. Dat is 10% van het totaaltal naaizwargers dat het BFVW heeft. Het feit dat er dit hier net uitzocht worden mocht, is nevens boomsvoorzitter Algra de belangrijkste reden voor het getal opsissings. De ouders van de 15-jarige Michelle de Wit, die in juli uit een uitkiektoer bij de Jouwervoel, verwieten de gemeente de Frieske Marten dat de toer intussen verkocht en voor het hel is. Daarmee is het bewijsmateriaal voort. Michelle rekt door de val slim verwoenen en moet stak hem hier op een ei opereerd worden. Toch een voele brand is vermoord een wenning onder de Dragster Heerwaai in de Wielgen van Slijn-Verlengien. Na de melding skaalde de brand wat gauw op naar middelbrand. In de wenning wie 1 persoon onwijzig, maar die koe op het tijd naar boeten komen. Het faillissement en de terugstart van drogisterijketen DA het vereist geen grote gevolgen voor de winkels in Friesland. Alleen nog de DA-winkels die het onder het haatkantoor vallen, maar er mogelijk voor een pad de dwarren sluiten. Maar de meeste Frieske winkels binnen franchise-ondernemings en geen eigendom van het failliete DA. Juni is droeg, maar de hudde zuidwestenwind brengt letter Rijn. Het wordt 6 graden. Morgen eerst nog wat Rijnwetter, dan wordt het meest droeg. De temperatuur komt op 10 graden en er zit een matige en vrij krachtige zuidwestenwind.